E de biyernes, maneira não se mencionou rato passar, o governo afirma MOU com o executivo de Ports of Amsterdam, uma cooperação que começa a representar benefício para todos os partidos. Tem hobby trabalho para assim, mas no mesmo momento tem hobby possibilidade. Assim, a gerente de Ports of Amsterdam, Gert-Jan Nieuwenhuizen, a comentar. Recomendação de gerente de Port of Amsterdam para atender que trabalham de nos WAF e WAF de Valero no acercamento integral. Essa é chave para fórmula exitoso. Wat belangrijk is een integrale benadering van al die problemen. Dus we hebben het niet alleen over zaken op havenniveau, maar daar spelen ook heel veel zaken op toerisme. Een hele belangrijke pijler op Aruba. Dus er zijn zaken als de Valero. Hoe gaan we daar mee om op Aruba? Wat voor kansen biedt het in plaats van dat in problemen te zien? Dus er zijn heel veel zaken die goed doordacht moeten worden en die dan vervolgens opgepakt kunnen worden. En daar helpen wij graag bij. Nós está assinaleu awe, entre outros, de bine esforço na de Aruba-huis e minister plenipotenciário na Den Haag. Het Aruba-huis heeft het initiatief genomen van het kabinet van de volmachtige minister Boekhout. En die heeft in een korte tijd zo'n contact gebracht met de belangrijke spelers. En zijn de gesprekken gevolgd die eigenlijk leiden tot het moment van vandaag. Dus de voorpost in Den Haag die heeft een belangrijke rol hierin gespeeld op de totstandkoming van de MOU vandaag. Minister Mike Mansiman passasse lá com o MOU com o Port of Amsterdam, lo sirvinos para sinha e usa a experiência de empresa aqui. Essa aqui adicional de valor stratégico de Aruba para Holanda. De voordelen voor Aruba die liggen in gebruik maken van de schaalgrootte en de expertise die Port of Amsterdam heeft, Port of Amsterdam International. De schaalgrootte van Aruba, daar kan je dus niet een hele afdeling met ingenieurs permitteren. Dat kunnen wij ons wel. Diezelfde ingenieurs die kunnen ingezet worden, dezelfde commerciële partijen, juristen kunnen ingezet worden op Aruba. Giovanni Muller, Notícia Noche. No momento de firma e MOU entre o governo e Ports of Amsterdam, essa que toma lugar em presença de diferentes protagonistas com benefício de ação aqui e com por ajuda carga essa aqui. Mas aqui rato nós também temos que a zona livre e até pensa de hecho aqui.